Op een dag. Dag, kabouter Wesley. Ik ben een malariabug. Oh, is het? Je moest beschaamd zijn. Sander een dag. Dag kabouter Wesley, ik ben Gerard Ekdom. Oh, is het? Je moest beschaamd zijn. Even later. Sorry, ik had malaria-mug verstaan in plaats van Gerard Ekdom. Oh, dat geeft niet. Dag kabouter Wesley, ik ben Annemieke Schollaar. Je moest beschaamd zijn. Even later. Sorry, ik had malaria-mug verstaan in plaats van Annemieke Schollaar. Dat geeft niet. Dag kabouter Wesley, ik ben Giel Belen. Oh, is het? Je moest beschaamd zijn, Giel Belen. Even later. Einde van deze leerrijke spot over malaria-preventie in de derde wereld.